Tussen 250 en 300 dacht ik zo'n beetje. Ik telde maar niet meer. Ach, we gingen worden naar beurzen en zo wat. En dan kwam mijn petje thuis nou en van dingen komt over. En zat man is een verzameling binnen. Ik heb van merken doof gehoord dat zagen en auto's en trekkers en hoe komen ze bij. Deze komt uit Amerika bij, die had een van mijn mannen. Speciaal uit Amerika. Maar ik heb elke dag haast een petshop en ik word geregeld dus even een oor neer. Zag je elke dag even hoe de petten erbij hingen of hoe ging het? Ja. Nou, ik poets er niet, hè? Nee? Nee, want ik word een beetje ontblazen. En dan buiten het wordt een beetje op. Mijn vrouw zei dat we moest opruimen. Maar ja, wat moet ik opruimen? Ach ja, ze hingen maar net in het paadje. De vrouw had niks met petjes. Net zo. Nee, nee. Je had lauwer van een bord bloem. Breng je die dan wel eens even? Hè? Breng je die dan wel eens even? Nou, ze wie ouder om de week in Jedi geweest. En verdeeld ik vergeet een bord bloemen op de helling. Toen kreeg ik strafpunten vanzelf. Ja, ik ben maar graag wat omsturen. Ja, Wat dacht je dan? wat sleepje en zo wat. En ja, wat motorzegen naaien. Je bent er wel een man van het hout. Ja, ik mag graag in het hout. Ja, ik ben nu 21 en ja, lietse 50 jaar zeer gegaan. Ja, het is mijn beroep net geweest, maar ik ben chauffeur geweest, ja. Oké. En in de tuin en zo wat. En met leembedrijf. Dit is het leesbijkomt, zo. Toen ging ik rond en meer in het hakje. En hier heb ik een hele pad niet. Dit is hier mijn een zonnecollector. Als de zon erop schijnt, dan begint het op vrijheid te draaien. En hij koeling op alles, ja. Hij die ook vaak op? Nee. Ik mis er nog wel in je huis. Hoe nou? Ja, ja. Ja, ik weet wat je bedoelt. Dat is de mooiste natuurlijk. Dat was dan de naaiste. En de mooiste. En de mooiste, zou ik zeggen. Geweldig. Ik kom al voor rond heen nou.